Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, KKFH Kozijnen en Vierda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De wedstrijd in Top Os staat op het programma. Een uitwedstrijd in Os in de oud-trainer van Cambuur, Sjors Ulte. Maar eerst toch even met Romsjen. Romsjen op die bijzondere wedstrijd van Friedenwieke. Thuis in het allernijste stadion van Nederland, in Helmond Sport. Teleurstellend resultaat, 1-0 verliezen. Ja, ik denk Henk de Jong, daar is het bij hem zeker wel even nog in de Oranje Wieken. Ja, dat weer teleurstellend natuurlijk. En ik de druk die we zelf opleiden, wat totaal onnodig is, want toen had dat de steun van het stadion. Het oogde zenuwachtig traag. En dat weer eigenlijk jammer, maar dat is net nodig. Ja. Daar is wel op hammeren, denk ik, in de Oranje Wieken. Dat het wel oors maakt. Jawel, we hebben tweede helft ken ik wel oors. Maar dat is ook van de week, wat ik van de week al zei bij hem. Er moet ik even wat jongens bij komen. En die beginnen ook fit te worden. Dus we kennen ook. Ja, er moet even wat verhoren. En hoe voetballen we? En nou, dat hindert ik niks. Daar gaat iedereen weer in mij en dat geeft me aan de slag. Stadig komen de spelers weer om van blessures. Brian Nieling kan nog net spelen, maar de rest zit er weer om te komen. Henk de Jong had dus weer wat om te kiezen. Dan is de concrete vraag, vertel eens dan de opstelling even, Henk. Ja, maar die Sjors Moonwel. Die Sjors Moonwel. En dus alles kennen we kennen bijna alles aan op Nieling. Nee. En voor de rest. Ja, show het mooi. Ik moet de jongens nog inlichten die net starten. Maar dat mij altijd wel even netjes doen. Spirietje in Top Os, dat is geen appeltje eitje meer. Want, zoals zei de trainer, Lietse clubjes bestaan net meer. Makkies bestaan net meer. En dat is Top Os dus zeker echt net. Het is net meer vanzelfsprekend, dat Jerk van de Week. Ja, als ze niet eens van Helmond Sport winnen. Ik zeg wel dat we dik winnen moeten. Maar Helmond Sport had lieke veel mogelijkheden als u. Ja. Daar zit een eigenaar op, die krijgt naar stadion. In Top Os helpt ook heel veel spelers, ja? En Top Os helpt naar spelers. Dordrecht is net met Dordrecht van Twaaielien. Dordrecht datzelfde is Feyenoord. Dus Makkies bestaan het meer? Nee, binnen net. Sylvester van der Water. Dat is natuurlijk een man met een protte oppraten is. Hij kwam oer als de grote verdette vanuit Amerika. Wie net fit, rekken echt net fit. Kregen een conflict met trainer Henk de Jong. Maar liet hem dit seizoen, na een verhierperiode in Zwolle, weer heel prima sjen in Ljouwt. Ja, hij zal wel voetgaan, dat is de algemene gedachte. Maar hij is er nog altijd, Sylvester van der Water. Kijk, ik heb natuurlijk wel gezegd dat ik graag nog wel een mooie stap wil maken. Ja. Maar zolang die stap nog niet komt, ja, dan ben ik gewoon hier en dan geef ik ook gewoon alles. En dan zou het zo kunnen zijn dat je dus ook minimaal tot januari nog zou blijven? Ja, als dat zo is, dan is dat zo. En er is ook niks mis mee, wat ik al zei. Nee, maar is er belangstelling voor jou, Sylvester? Nou, op dit moment is het gewoon nog rustig. Er zijn wel gewoon een paar kleine dingetjes, maar nog niks concreets of iets. Dus nee, op dit moment heb ik gewoon de focus dan gewoon nog bij Cambuur. Nou ja, je hebt ervaring in Amerika bijvoorbeeld. Zou je daar nog een keer naar terug willen? Ja, dat zou ik wel graag naartoe. Ja, ik denk als die vandaag komen, dan ben ik morgen weer... ja, dan ben je weg. Ja, nee, dat zou ik wel heel mooi vinden. Ja. Maar... ja, wat ik zeg, als die aankloppen, dan loop ik wel even bij de... Heb je de koffer al gepakt? Ja, dan staan de koffers al klaar. Die had hij nog net kleerst want hij zit gewoon in de basis van de Water. Dat geldt ook voor Paul Heijers waarom, Van Mullum in het centrum van de verdediging, De Leeuw op het middenveld waarom en Benjamin Pauwels die debuteert in de basis bij Cambuur. Fjouwer oordenamen ten opzichte van de vorige wedstrijd. Dit is de wedstrijd in Top Os en dat is zelfs ook de wedstrijd tussen Henk de Jong en Sjors Ulte. En het is de wedstrijd van Sylvester van der Water, want dit is een opmaat voor wat die linkervleugelverdediger Jonathan Mulder te wachten zit. Hij zucht alleen nog de hakken van de Water. Maar ja, het gaat om de effectiviteit. En dat zou net het sterkste punt blijken te wezen van de onvaller van Cambuur. Hier leppelt hij de bal oer maar de knibbelsambitie. En Cambuur creëerde kans op kans in die eerste helft. Bal achterin bij Cambuur, bij Casas. Mooie paas van Casas op de voortsprintende Verder de Jong. Eventjes onder controle brengen. Waarom lezen? Naar Pauwels. Pauwels heeft altijd wel een beweging in de hoes. Nog een beweging. Waarom lezen? Op Verder de Jong. En dan komt Ter van der Water als een duveltje uit een dwarskeensketten. Het is een Beb Bakhuis, Robin van Persie-achtige actie. Maar dit verschil, dat is de bal er maar wel eens een keer net ingeet. Maar hij doet het wel mooi. Voorzetje is prima. Smit mist. Daarachter verschijnt dus Van der Water. En dan komt er het schot nog van De Leeuw. En dat wordt pareerd door Mike Haverkotte, de keeper van Top Os.
Let op, de gaat hij weer. Van der Water, de turbo erop. En dan mat die linkervleugelverdediger Jonathan Mulder om de neet remmen loeken. Hij krijgt ervoor de gele kaart. In staat al weer duidelijk dat de wedstrijd van Jonathan Mulder net al te lang wordt is. Want hij had de handen meer als vol aan Van der Water. Dit is symptomatisch van wat hij hier doet. Nog maar een keer Van der Water. Ja, de gaat hij. Hoppakee. Dag Mulder. En Van der Water in de sectiemeter. Korsriek. Ja, en dan het schot. Dat is dan gewoon totaal net goed. Laten we dat eerlijk constateren. Daar gaat hij al. Jonathan Mulder, hij gaat erop. Zijn vervanger wordt Julian Kuipers. Ja, een bemoedigend wordje van George Zulte. Want dit is zelfs verschrikkelijk voor de voetballer. Sabbatiet wisselen worden. Dan de vrije trap van Pauwels. Kan die kop worden? Ja, terug de Leeuw. Maar dan is het krijgt net goed genoeg. Mike Haverkotte kan deze bal vrij makkelijk pakken. De senior middenvelder van Cambuur hier graag scoren wil. Maar het bloedt maar 0-0. Netjes tegen al die kansen. Hier is Sturla Ottesen die eventjes een chinstander beet pakt. Maar dan gebeurt er van alles. Want dan is het Giovanni Korte. Jawel, de oud Cambuur-speler. Die het meer eeg had voor keeper Thijs Jansen als voor de bal. Hij rint die keeper om 4. En dan kan er scoort worden door Sander Lambrix. De centrale verdediger van Top Os. Maar scheidsrechter van de Kerkhof. Die had jongen dat dit net goed gaan is. Dat dit een overtreding van Korte is. Het doelpunt van Top Os gaat dus net terug. Wie wil een beetje een opmaat voor wat meer activiteiten van Top Os in voorwaartse richting. Want hier komen ze nog een keer. Maar een onval in een kind dat Scott komen. Ja, die wordt nog heel blokkeerd. En dan is dat geen doelpunt voor Arthur Allemeers, de Belg van Top Os. Ze eindigt het eerste bedrijf in 0-0. Daar werd Cambuur dik voorstaan hier. Maar ja, dat steen ze net. Smit komt net bij de bal. Uitverdediging net lekker. Dit is een aardige actie van Balk voor Pauwels in het veldkamer in die tweede helft. Voorzet. En dan is het Tjensi van Milan Smit. Krijgt net lang genoeg om die bal erin te verrotten. Is dat bloot het 0-0. Dit is George Zulte. Ja, vril maar eens even in het but. Ach, Henk de Jong zit erachter. Dit is een prachtig beeld zelfs van 2 trainers die het record in bijzondere omstandigheden moeten hebben. Dit is een vrije trap van Top Os. En die komt op de holle van Giovanni Korte. Dat is de tweede keer dat de onvaller hem hielden in deze wedstrijd. De voorzet komt van Karim Loukili. De vrije trap eigenlijk. En dan komt die bal op de peel. Konder komt eruit. Werd inbracht. Voortkop. Nee, net goed voortkop. En dan is hij wel raak. Dan staat hij er weer. Giovanni Korte, oud Cambuurspeler, zet Top Os in de 64e minuut op een 1-0 vastsprong. Hier treedt een aloude voetbalwet in werking. Als je zelfs net scoren, dan docht het zinstander het wel. En had je dan wat matig steen te verdedigen, want Cassas gaat riant onder de bal terug. Ja, dan kan er wat gebeuren en dan komt die bal uiteindelijk bij Korte. En dan is het makkelijk intikken. En dan is het 1-0. En rent Cambuur weer achter de feiten om. Giovanni Korte. Hij is ongelooflijk blij met dat doelpunt. Tja, en dan moet er wat gebeuren aan de kant van Cambuur. Dan met de onvallen maar weer opzet. Dit is Michael Kieftenbelt. Ek in het veld komen. Hij pantoffelt de bal rechtstreeks 4 uur de goal van Mike Haverkotte. En zo staat er gewoon een ingewikkeld verhaal voor Cambuur om eindelijk eens een keer een doelpunt te maken. Van der Water gaat weer. Ja, zet hem dan voor. Komt hij bij Balk. Maar de Sindel wordt 2 man boete speel. Dat is Balk zelfs. En dat is ik deze man Fedde de Jong. Dus dit doelpunt van Cambuur werd terjocht ook had. Want er staan 2 man boete speel. Paaske van der Water is net onaardig. Maar ik zei ze. Ik denk even hij zal zitten. Maar dat doet hij dus net. Bloot 1-0 voor Top Os. Tiet tikt terug. Uiteraard tikt de Tiet terug. Dit is Joshua Zimmerman. Brengt de bal voor. Ja, er is nog een kansje. Hoewel er goed verdedigen waar terug. Arno Casas. En zo komt echt Top Os net meer tot scoren. George Zulte, die kist wat naar een kont hier. Die wordt daar gewoon nerveuzer. Want die denkt, ja, dit is toch wel heel lekker om deze wedstrijd te winnen. Maar hij zocht dat er nog onvallen komen van Cambuur. De voorzet komt er. En die wordt dan oertikt terug. Deze man, hij is in het veld komen. Tony Rulke, de Duitser als extra stormram bij Cambuur. Allerlaatste poging van Cambuur om er wat van te maken. De keeper is Ekmaait, footworking. Bal komt bij Thomas Paul. Die mikt hem nog een keer de sectie meter in. En dan kan hij footworken worden. En dan zijt Van de Kerkhof. We houden ermee op hier in Os. Top Os wint maar 1-0 van Cambuur. En dat bezorgt de Ossenaren een protte bliedskip. Hield ik voor George Zulte, maar net van Henk de Jong. De laatste 2 wedstrijden had 50 mogelijkheden op een kans aan 50 in 2 wedstrijden. Ja, dan doet hij zelf te kwart. Als het beide keer 0 keer scoort. En doe wist dan het erin. Bij een tegen. En het is een corner, want in de wedstrijd zelf had ze 0 kansen. Dus voetbal had ze 0 kansen, maar met
Maar een corner of een vrije trap, ja, de vorige keer op Peel. Ik heb vrije trap, hè. Of voor mijn corner wie dat, hè. En daarna een vrije trap. En jou van mij, dan mag ik slimmer zijn. Geen vrije trap of corners waar je aan, zeg maar. Ja, en dan gaat hij erin, maar de mag zelf gewoon op het dik voorstaan. Ja, Thomas Paul, dit is weer een teleurstellende avond, mogen we constateren, hè? Ja, het is gewoon teleurstellend. Tweede wedstrijd die je op rij verliest. En we balen allemaal dat we het zo afsluiten. En we hadden gewoon willen, maar ook moeten winnen, die wedstrijd. Ja, hoe kijk jij daarnaar? Want inderdaad, als je hem had moeten winnen en willen winnen, dan had je in de eerste helft beter met de kansen moeten omgaan, hè? Ja, klopt. Ik vind het een beetje net zoals tegen Helmond. Ik vind dat we de eerste helft misschien stroef starten. En uiteindelijk komen we er steeds beter in. We hebben heel veel kansen. En zij eigenlijk heel weinig. En dan gaat bij hun een corner erin. En bij ons missen we gewoon heel veel kansen. Zijn we soms slordig. Dus ja, aan de ene kant is dat gewoon, moeten we onszelf heel erg aanrekenen. Je moet veel meer scoren. Ja, en die goal moet je niet tegenkrijgen. En aan de andere kant is het ook natuurlijk, ja, is het heel ongelukkig dat je zoveel kansen mist. Zoals je maar bent, de geilheid om goals te maken of om out te lezen, want we doen soms ook vreemde keuzes. Hè. Dan missen we het overzicht. Dus net bewust, hè. Maar het overzicht bewaren, oké, en hoe staat het nou? En waar lezen we hem? Nou ja, dat mis ik. En dit is de stand. Verrassende koppeling, de Topos, Zoon uit 3, Eindhoven Kinderroerhinnen, 6 uit 2. Wij vinden Cambuur waarom op een 13e plak. Der eindigen de Jouters verleden tier, daar wil je net staan. Opmerkelijk, Volendam, degradant, 0 punten uit 3 wedstrijden onderaan. En ontzag hier dit Cambuursjournaal. Deze wedstrijd zit er weer op. Wij jochten de blik weer een weekend naar voren. En dan komen we uit bij de uitwedstrijd in FC Dordrecht. In de volksmolen ek wel neemt Feyenoord 2. We zullen zien hoe dat rent. Hoe dan ook, en dat is wis, na je weekend dan ben wij er weer met een nieuw Cambuursjournaal. Graag dan. Het Cambuurjournaal, waar het mij mogelijk maken toch bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer.